Archimang, Lukumang, Sarana Saip Sadeni, Foroisi, Igadri, I achtertuin, Wisini, Café, Wispede. Sarana Saip Sebari, wan sweet ka ini, Fico Archie de Pres Parnyunsu. Sobuso, lek fou sabi u de bezig, seti, u tekwan boroko oso, dus do de bezig seta oso. Maar moro pres partori, ina set oso disi. Us don, nanga wanf de bigimang, die jep seta oso. Heer minister, de kaka ini. Goedenavond, heer Gambo. Zo, dan nana sa sabay yo kromo de wa yeri I bar de wan shoot odi. Nou, mijn bar alles na nama wan sweet odi. Mi breedte de ja. Ja. Wan losan heb san na kondre. En wan losan def do. So mi hoop dat alles na nama eluku. En dat de wani yepi. Want ik kan de na zeilen, akantlijn. You know, de na prijs revi. Nee. Like na voetbal, want los maar soort is knap na zeilen, sabe morobon. Dat is maar, dat is maar soort play. So we play and we hope a score bon. Zo, dan nana sa sabay yo kromo vooral de jong wang. Want anga unumoro voerme taki, want de bigis mij begreep want toesani. Maar we minister, I deta op een ministerie, zijn ministerie dat hij hou eigenlijk in. Want we tak busa, maar het is een training. Ja, we kunnen nou BIBIS, dat naar buitenlandse zaken, international business. Nou een Engels woord, international business. Naar internationale samenwerking. Dus dat want taki internationaal, en nationaal. No. Internationaal, dan zaak het doen. Ja, we doen toesani. Ja, Eerste sansa we proberen voor doen vanaf het begin 16 juli. ja, Is naar een reputatie. ja, Van kondre be no be bon. ja, ja. En nu we proberen voor tak naar een lok kondre en leg dem maar uit dat naar een nieuw overheid, want regering. Ja, want er winti Ewai. Ja, Want winti de moro positief, ja, ja. moro open, moro eerlijk. Dat dem maar sabi. Dus vertrouwen. A vertrouwen, a democratie, de rechtelijke macht, onafhankelijk. Ja, Pede maar vertrouwen in akondre. Dus we beginnen aan Nederland, ook wel Frankrijk, we tak naar Verenigde Staten. ja. In de maand voor Verenigde Staten, voor buitenlandse zaken bij Conjalas, vorig jaar oktober. Ja, Voor het eerst. ja, ja. Dat was, sorry dat vertrouwen de. Ja. Dat grondtapu Dus in de regering die zie. grondtapu Verenigde Naties. Alla de man. De man dat hij afvertrouwen in een regering die stong. Je hebt de van nodig. Ja. If you want je ontwikkeling kom. Ja, If you want verbeteren al die beginners maar ja. Ja. Je hebt de van nodig. Ja. Zo in tak naar de man. In overtuig de man. Ja. Want als aan op sa afgelopen 10 jaar, no be bon. nee, zeker De man be niet. isoleren refi. Ja, ja. Maar dat nou was aan niet. Atrasani na a bedrijfsleven. De man soort investeert, soort money. Ja, ja. De man wa vertrouwen toe. Maar vertrouwen dat dan een soort vertrouwen. De man dat een zekerheid. Want de money taki, je want zekerheid dat de money nog weg. Ja, A vorige regering, beteka money, ja. de man was de man bij gebruiking. Ja, En nu we proberen voor overtuig de man dat toe. Dat in een contradictie, ik kan tja money. En naar zekerheid. zo, maar minister, mi abon actie, want ik kan want toekonderen kon ikari tata, dus Nederland, ikari Amerikaan, ikari Frankrijk, dus te Lukasani, dat je shitaki diaspora dape. Zeker in Nederland, in Tata, diaspora de, Ja. we tak naar de man kan tja een bijdrage. Ja, De man doen los aan ikba. ja, ja. In de afgelopen jaren, sociaal werk, alle de sociëteit. De man ondersteunen aan gezondheidszorg in Nikeri, maar ook in Paramaribo. Ja. Maar nu we een wat tra, wat Moro heel level. heel niveau ja. Zo, want ja, bisma die etaki temda starati, dat is mij tegen me tak, maar Masaragambo, pa diaspora kapitaal de. Ja, ook kon, look up. Ook kan we ook naar diaspora kapitaal. Hij kon bab chinso. Ja. Hij kon bab chinso. Een bigi project zou teken naar een energieproject. Juist. Kring energieproject, waar ik kan groene energie. Ja.
Wallo diaspora de betrokken daarbij. Sanama de betrokken na project uit Nederland. Ja. Dus hij psakba. Nee, maar even, apropos minister, dus eigenlijk actief mee naar die taki kan de soms mij bereiken dat diaspora kapitaal je kopote no vangnet ja, dat suma op van hoe de go teki. No, Kan de dat in borg op je money. Ja, maar aan Eurokoso, want is van met dat de ma wan zekerheid. Ja. En de ma ook in Nederland, de ma sparen, de ma wan investeren, de ma wan op zekerheid dat de money otang. Ja. Maar de ma kies wan chin tomorrow. Ja, ja. Dat na investering. Ja, ja. En zo uno moest verwacht dat de money ook kon, dat vrij ook kan doen, zou wani aan Eurokoso. Nee. Aan Eurokoso. En akondre kan nog aan Eurokoso toe. Nee. Je moest op een investering per ieder zeker je creëert werkgelegenheid. Roko. Ja. Je creëert een inkomen. Ja. Zodat je maakt op money à la moon. Ja. Je creëert deviezen. Dus Ja. aan money voor dorose, de dollar, moest Ja. komen. Pas dan je je ontwikkeling komt. De If ik sociale zekerheid moest de. sociale zekerheid, juridische zekerheid, alle de sansaat moet de. Ja. Volgens de mochara money kon ja. So dan na sa ba yo kromo dus do verstaan pisitaki diaspora kapitaal ano lek wan vangnet da isker de kan go doen beroep tapu. So buso in feite mim tak disi van een minister leg uit dat hij kon erop neer dat de regering die snel worko go met afverkiezing de kon. Maar de worko ja nageslacht. Dus die yu gram ching, yu afop ching, die de smalate worko dus. Dat want dat de bezig naar populistische projecten. Nou, if je is serieus bezig, serieus zo. Ja, Je want je ontwikkeling. Ik denk dat maar no toe. ja, Usap wan lo probleem de. juist. Maar los aan deze moest los op. Maar de regering moet zorgen voor dat. Ja, ja, Alle dit ontwikkeling zodat ik voor dorosee na van lange termijn. Dus wat nageslacht. ja. Dus onrokken alle toepassie. Dus Op nog het een twee sporen Na beleid. twee sporen beleid. We rokken dat wan los sporen tegelijk. Ja, ja. Anders in een je ontwikkeling kan. Amoro moeilijk. Ano makkelijk passie. Nee. Maar if you know doing like that, was doing dezelfde probleem zo to bij Abi afgelopen 10 jaar. Geen ontwikkeling. So dus dat want taki minister. Mino besa wan de presi. Dat want tak na de anga neti dan de bak. We hebben ook trangen, daarom met ik over een voetbalwedstrijd. Tegen het veld Ja. en in playerbal, Ja, in score, ja. ano makkelijk. Nee. If een veld no boom, dan kan man wan lo olo wat rafadong of zo. Ja. You know, maar play een mooi voetbal. Nee. A trangen, dat we doen no. Dus we zetten fel. We zitten veld, we zitten play. Maar zou abitu man loma de soort de supporters, de maar tak wel los aan. Ja. De maar kritiseren, de maar geven aanwijzing zo. Uno oficina, sa uno mani is contapa veld. Completo. Completo con yepitu. Dus sobuso na sa ba yo kromo sa minister taki. Nanga wan finga ino man dringo krobarafu. Kweti. Nanga wan anu de kan dringi dat wan taki na makandara umus doen. En na wan kari van minister pe a minister e kara forku. Taki uko yepi unot na pa sei da we sani e jogo e creëer sani wan. Wan san ep sat ook minister. I abisma de da sei de eletip chimchi fire fu sorgo taki dus de bigisma mi bo taki na kriolin de troi na kri watrafa a regering en dat ana bon pisito. Ano bungi no asma. Onbegrip als Ragambo dat alasra namang ina kondre. Den na semboto. Ja, You know man jompo if you jump ifasi. ifasi ja. Dus alasra namang moet roken samen. En if you know man, mi no tak ori movo, maar ori rustig. Gia de regering een kans voor jouw ontwikkeling. Ja, en want terasani etaki, heer minister, want die deed naar regering. En a president, betak wan lazy, tak was setting. Dan, soms maar eshi was setting leki, dus dat na podium, toch? Jo, taki was setting. Maar inderdaad was setting. Maar a setting is set zo toch? Je kan leggen des maar uit, zo Jimmy. Was sitting safri. Nanga boombeleid. Ja, Uno kan verwacht wonderen.
Nee. Binnen 6 maanden, binnen 9 maanden. Als aan Euroko. Nee. Het probleem zo toe teki. Moet je een voorbeeld. Ik Ja. tak over hoe te kwam broko also met de kentrafasi. Ja. Wabon patiënt. Ja. A patiënt no be abon bun libi. Nee. Ano libi bun. Nee. 10 jaar lang agba. Ja. A dringi, ano be roko, Hij abe smoko, abe lend money, Ja. alasma. En op een gegeven moment a realiseer, ama moest kon gezond. Maar Ja. a probleem dekba. Een probleem denk ik, ja. Ama siki, Ja. ama bon lokaal, Ja. ama moet ga datra na money, Nee. am ga ziekenhuis. If de teken in dat ziekenhuis, de man moest opereren. Ja. Dus samen want dat op een patiënt met kan een schijnen. Ja. Ah, Ja, lek was rana man. Schijnen moest libon bun libi. Ja. A regering na zorg gidati. Ja, kondre. Dus if schijnen nog is medicijn, Dus Dresi. dresi. If er nog is a dresi, Sorgo. au dede. Ja. If je moest opereren schijnen, Ja. im aba money, Ja. maar a de van odo toe. Zoals we op tien zo pijn ode. Ja. Yo viering. I musu. Dat nou saip sano. Want tien zo pijn ode. Fos schijnen kon betre. Kon betere, kon Aka debaka. waka bombaka, aka Dat libon kan mon libi. niemand deel in een maatschappelijk Dat libi. na probleem zou wabi. Oké. Nou, lek van minister. Dan, minister, maar kan de jou een laatste sani. Sang is een tijdje. A voorku voor de ka verstaan. Dat is een taki, want als aan is met dat wan lo lezen, ala prespe me kon is. Dizzy, leksra na man omrokken samen. Samen si, me begrijp wan lo kritiek ode. Ja. En kritiek no, me denk dat kritiek belangrijk. Ja, ja. Want hij meku verstaan dat no alles aan ego boom. Ja, dus Maar de someone maioria ai. Ja, abonda de mij doet dat sanati. Maar moest de redelijk onbegrip voor PW-kon. Usap, de regering, Ja, PW-go, wan bon libigi alas maja. juist. Maar aan negativisme. Ja, At alle soort takrusan de mij tak over wan losma en zo en over de regering. De man moet stop nanga sanati. Ja. Dat no boom. En wan kondri maar wan boom firi. ja. En dan firi no dete. De mij koskosi, de mij tak wan los aan dat nieuws, wan los fake news, egi. Dat no boom. Ko begin stoppen dat die. Ja, En if je no loba regering, ik kan tantiri, ik kan rustig. If a kondre kon boom, au boom gi dentu, juist. gi alasma. Je alasma. Dus stop na nga sa van negatief a koskosi na nga ala de to dat die. Dat maakt ze ja volk. Dus nana sa sabayo, we begrijpen dat sa minister actie tak meku potu edeka wang, meku charu anuka wang. Dan mek moeite voor pura kondere in a soort katibo a problema die a kondere de. Dus ma minister mitaki grantani. Grand Dat tangi. tide ibe kans donanga unu en nana sa sabayo koromo tede inji barada serf me kartu we wato de alamala etaki tanitu dat julek minister contact nanga forku mek de verstang want so lazy de lukutori na gralanti kruto so dat dape ino contact so maar ja so i borokap chimoni giden dus de verstang Ja. minister nogmaals bedankt. Ja, nee ook. Bedankt, Grand Tangi. Wasi. Tenka koda se puro. Abakuten. Afakira puro. Afakira puro. Afanyamba pura la eri imbere. Afakira puro. Afakira puro. Afanyamba pura la eri imbere. Dagidi ukira puro. Saide no wasapo. Soki nyama pura la eri imbere. Afakira puro. Yo domi. Afakira puro. Afanyamba pura la eri imbere.
kira foro, papa nyama fora ga heri impere. Papa kira foro, papa nyama fora ga heri impere. Lakini ukira foro, saide no asa foro, la isogi nyama fora ga heri impere. Ay papa. Papa kira foro, papa nyama fora ga heri impere. Lakini ukira foro, ino asa foro. Archimang, Lukumang, da lek voor verstang ube aba minister ta bezoek en no brada Rut skoif kon bra Rut ka ini. Ja, maar Sargambo, dat de baka minister leg bepaalde aan uit, maar volgens mij Beijing maar bardens maar odi na tracé. Alla de diasporas maar met barden odi en we accident vanuit het programma die zie tak u arki want u de baka Masaragambo na brada Rut u de baka fucha den prespar nyunsu Masaragambo. So, we brada Rut je verstand dat die konde. Dan Ja. denk dat sa kanga wan nyonsu toch. Natuurlijk ook kan aan nyunsu, omdat u arki sa aan minister leg uit en minister aksa volk ook toe Masaragambo taki jep mi allemaal moet jepi. En isabi itakator ook toe voor podiumtaal. Ja. A podiumtaal, dan je de bezig gaan verkiezing. Juist. Je belooft dat niet. Ja. Maar ik snap dat na alle de partij, tegen de bezig, dat hij mij goed dat podium en leg uit. Ja. Ja toch? Ja. Maar ino sap ete, sa yogo miti. Dus in feite, brada Rut, zei leg me uit naar Lexambe takite pura planga na postus ching. Juist. Dat je shitak uduloso de dape. Dus ibe berika tak na gemakkelijke bogoe na pchika yoichifi, terwijl uduloso vernietaki. Dus dat hij. Ja. Dus die de ma doro. Ja. Dat ma luku sang a financieel gedeelte de. A Amonisie. monitori. Ja. Dat je shitaki, sensi leni. Monlenia. Mon leni, bigi moni leni. An optje zo man. Ik raad het ook. En de man Luca, de schulden ook toe. De man Maar beleggen. wacht, die wan verschil de. Ja, Met interperi. ja, Ja, sensi, nanga money. ja. Saleni, sensi of money. Bigi money. DJ money. Bigi money. De go dorang Alleen ito. sa de man leni, dus a schuld sa de man committee. Apay man. 4 miljard Amerikan dollar. Dus ano serde. No, dus je begrijpt, die ben dit op een podium en leg uit. Ja. Want je legt uit dat je nou, we zitting, Ja. binnen zoveel maanden of jaren we zitting. Ja. Dat die doro, ik zei dat also de miti dan also op udoloso alle den tanati. Ja. Maar hij is een schuld voor 4 miljard Amerikan dollar. En als je zet dat om Ja. in SR, want die waren SRD toch? Ja, serde. SRD waren toch? Dan is 60 miljard SRD. Ano optje zo sensiara. Meneer, nou boevoer zijn ze jaren. Amon dat in en yame no ayari. Nou man, you know man, man. Dus je begrijpt dat je, Maar mon yang. tuurlijk, amoniang. Oké. Amoniang en in país schuld baka toch? Ipa apay man. In país man baka. Dus wakti. Mhm. Me ku verstaan zo. Dus dan me juwa exempere in a torsa brada Rutte taki. Ja, Dat wan taki. Amoni teki ma ontwikkelen no kong. not noti. Not noti. Dus bijvoorbeeld de man taki, bijvoorbeeld de Maileni, wo Karwane Oppenheimer, Ja. tak wo do DC, maar in feite na trasane gebeuren. Dat die. En dan, je kiest dat probleem nu, ze regering die is abi. Ja. En kijk, in Afghanistan geweldige schoro. Op kiezen voor stand zij abi. If je zo'n schuld, Ja. een beetje schuld je abi. Ja,
Dan je moet bij de man dat hij alamoen in bij de man rente. A rente, ja, is 70 miljoen op jaarbasis. Dala? Ja, jaarbasis. Ik grab het ook. Ja. Dan je begrijpt dat je schulden dit, hè. Trapaiman. Trapaiman dit, hè, toch? Ja, binnenlandse schuld. Dat fire bij de man dat hij. Dus je hebt go play en asani. Dit is pipe, zo dat is pipe. Je begrijpt het, toch? Ja, want dat je gaat takanga de schuldeisers. Ja. Tak jere usaka u anopchinso, usaka u skafopchinso. Isabi. Maar dan nou je, si wansan gebeuren nou. Ja. Taki de man voor Standard & Poor. Isabi de man de marchi toch, de kondere. Ja. Isabi dan, u degradeer even baka. Ja, man. Omdat tenobe de, Nee. voor bego tak morofara, Ja. nanga de schuldeisers. Je verstand archi man lukuman, dus we begrijpen taki, a regering die zien na lek van minanga minister betaki, na de nanga neti demande aan de bak, voor mek moeite, voor zorgen dat you, na sa ba yo kromo, kap sa you dei. Ja. En pakket no e parati, maar sa de man e actief you, na a geduld, a patiëntie, voor bouwen op. Want we gaan terug in de geschiedenis, en de je shitak sernang u ap affair krak. Maar tapu nanga asansa we do fu trowe krio lingo in kring watara. Fu pora watara meka watara trubu dat we kon. De man tak trouble water is het goed vissen vangen. Ja. En dat una van odo. Nee. Want in begrijp taki in de jaren 90, 96, ube aba probleem die zich batok. Ja. En wa man be tak wa san wa yarteng. Amana waf de raadsadviseur. Sabelig. Masara Bosje. Sabelig. Masara Bosje betak we nyama moni baka. En dan, de man doen. De man doen ja. De man doen, baka. Uiteraard de man nyama moni Ja, baka. je ziet ook, omdat, if je look als schuldsam de, Ja. dan je ziet dat de man charon go terug baka, toch? Ja. Ina default, de man charon go terug. Je hebt het ook, na RD, default, sani. Ja. De man charon go terug. Maar, de vraag is er van, no, afvolk etakeren no. Santoki Brunswijk, eigenlijk netjara kondreboom. Ja. Maar, in de eerlijk tegen hoeveel schreef toch? Ja De toch. logo de schulden samen Mickey, de big schuld samen Mickey. Ja. Toch? Ja. De tak, no. Dis ano, Santoki na Brunswijk Mickey. Maar de schulden, minister van Financiën, betaken toe, dat hier no. Alla de schuld dat hij, mi moest payeng. De regering moest payeng no. Je begrijpt toch? Dus in begrijp taki, apaiman die de man zadel a regering is op. Isabi. Ja. Wana leksei be taki na tra programma gba fesi. Taki, ibe kan chawan oplossing komen SSC, weg van de minste weerstand. toch? Drugsensie. Drugsensie. Dat we gwa 96, dat kreeg je die 3-0. Ja. Dat die money ontwaard. Helemaal. Dat die money ontwaard. Je spaart sensie toe, ja. Als je zij spaart. Ana waarde. Allemaal klaar. Ja toch. Ik raad het. Hij scatter. Hij scatter, ja. Dus dat je begrijpt dat hij no de not noti. Nee. No one say no go. Maar sa de pa di se do no. De man sorgu taki ala fasi de nanga neti de man effect afeti. Isabi toch. Dus awo setting. Au seti. Ja. Maar na patiëntie abi. Isabi toch. Ja. Want na leke van oso borokote en meke baka. De no ka tek wan planga gewona sei de naken jabarchi. No. Bam. Ja, Nee toch. Nee. Im go tek wen karachi, muskong, waterpas muskong, Ja. im ab de juiste spikeri, voor temere fino prita planga, vernietigen planga. In verstand. Ja. En alla de san dati, etek teng. Ja. Want ik kan broko wan also in one day. Maar je bouw in one day, ja. No. Afwaswa a regering afesi vernietigen sani. Ja. In de eerste plaats, no wang financieel san bende pi kan tak ik miluku dati, toch? De amat kan jim om een schulden. Ja. Samen de wan bruyatori. No, Wild West. Ja toch? Dus eigenlijk lijkt hij wan osso toch? Ja wan gezin. Ja. Dat je plan, je pot spaargeld daarbij, isab dat 50 golu daarbij, Ja. 20 daarbij. Ja. Isabi, maar vast voor een regering bij de Jerry. Ja. Vorige regering. Juist. No man bij sapsande. Nee, asan, omdat zijn de man op een beleid. Dat beleid. Beleid. Awora de. Ja, de man Abede. nee, dat bij Abi. Maar sana. Lange ei. Oh, dat die. Beleid met lange ei. Dat kan. Dat bede. Dat kan. En dat nog kan boom. Nee. Je verstand. Nee. Want de no sap soort se kruk tu saka de,
so say let sakade en ino sapi baka sakade pa portemonnee tang. Dus dat die. Ino sabi. Asana no bede schrijf. Nee. Asana gewoon, me beleg je uitbouw, maar daar gaan we bij theavolk het wel lezen. Asana bij de organisatie, Ja. gesloten organisatie. Lekwa exi. Juist, alles wat binnen is, naar de man sabi, dorosino sab next. Dena den sabi. En no samsa, daar zijn kom de regering die stek abra, Ja. de man stek abra, ja, Ja. Jan Toki naar Brunswijk te abra, Ja. dat ik zie bos. A exi boss ja. Dat is geen probleem no. Daar is je de probleem. Geen Want probleem dat exi bij vrezo. Ja toch? Au eiwete lonso. Meneer. Da jere fadongo so. Ja. Alasan panya. Isabi. Na foru sa de nyan toch. Dat die. Na foru wa de nyama foranga erin bere. Ai. En kan de wan isa meestal wan exe de toch tamam leggen tamara. Ja, ik zie Dat het, serf de manyang. de man puro. Ja manyang. Hier dus voor u klaar, die next no de moro. Not no de. Ja, Akka foru wan tata pa jari. En akka foru no mango trap wan stondo ifi. Dat niet. Zeker Isabi niet. toch? Nee. Dus a regering die zegt zorg taki wan hen wan uma voor kombaka. Dus productie. Muskong, Ja. dat sane seti, dat we shipewego. Ja. Isabi toch? Want eigenlijk, hoe de bezigheid moet in Dongrubusi. Ja. Isabi toch? En in Dongru je trusjanu alla soort fasie je firi op de tast. Ja. En dat no demoro. Nee. Nee. Op de tas no demoro je shipewego. Ja. Ja. En ja. die sap zei wani. En daarom meki, leksa minister taki, doen samen. Ja. Want nou was er nang Ja, tuurlijk. peogo, yo lowego pe. Kan ja, binnenland aan ons dan. Huh? Binnenland aan ons dan. Na serna ya, Dus dat is goed dat pen. Dat is de. ya bif kon yepi, Dat is zo. i musu, Musu. want ya grampching, Ja. ya afopching, isabito. Ja. En ya tramande biji bijete, Ja. maar de mawa mekip chete, Ja, ja. je verstaan. Dus, archi maluku manana sa sabay yo kormo, utaki tide, fusoru no taki, so sei anyunsu fusarana seipsa ego, uwani, you verstaan seipsa, want is sma, dus de negatieve insluipers, de loont toe. Isabi yere jaso, im lukuara, te wan meti da wan peresi, wan stimofo, da wan peresi. Ja. De shi, abani, puspusi, Ja. dagu, ala de soort meti tigri serefi. E de manego direct era, maar de mai lonteng. Ja. De mai lonteng en de mai sorgu taki, smanom de fukon bardeng den du. Maar uda ai. Natuurlijk. En fu die de, we taki grantani. Maar voor Sita Puma, Sergao. 1 minuut. Ja. We moesten over COVID snel, want om te gaan volk dat je een horen schreef in a COVID-regel. Is dat toch? Dat moest zo Want toch? no zou we begrijpen als een stijgbaar toch? Dus we te gaan volk, nogmaals, hoor rekening, jabi mondkap, weer aan tegen een nango antas maar wering, Wasiano. Alla den to dat team doen. Ja. Wasiano. En if je doet dat, dan we jep a regering ook toe. Nog is probleem, want atoso ang de to dat. No, maar no ga atoso toch? Nee, no, man, want je voert to zo, want dat Dus is dat maar is. de zit dat werkelijk Ja. zit je, Ja. neef en kans. Dus dat is. Je verstaan, maar apropos, eenmaal tagasan dat me moest tak disi. Zo lees je een aantal sma in a kondere disi. En het moet van mijn hart. Desma edulek porip ching. Zodra je de wan vinger, de wan teka anu. Ja. En dat nou een saritori. Isabi toch? Ja. Want het begint thuis hoor, aan opvoeding. Hebben we altijd gezegd toch? En bija osso. Te je de osso van huis uit. De man taki. Zeg me wie je vrienden zijn. Dan weet ik wie je bent. Dus dat is. Maar uno wan dati. Nee. Dat aan een bompisi. Ja. Dus met barwodi. Dat me ook motoja. Dat te me gwe. A osso. Dat me go trusmani na grond. Me go pranwansani. Dat me go luku kepa. Dat me go pichi exi. Ja. Isabi toch? En dati etap wan olo. Want de man tak wawan te e pirman botu. Maar amorop voornaam kusani. Ina verkeer u sap van we charu serefi. Ja? U sap van we charu serefi de verdraagzaam. Ja. Maar zeg gambo, mi ook tot waar is maar ori. We accident dat ke sernang na mooi kondre na troe doti tap strati. Hoor you kondre kring en even kan visi oso grase gro
Maar je hebt je attraptie, usa libja regering, van regering doet dat hier. Met dat grand tang. Mooi zo. Te want er lees baka. Get up, stand up. Stand up for your right.